Wat ben je aan het doen? We zijn een fotoshoot aan het maken. En waarom? Nou ja, het is ja een beestje, dus ik heb er niet thuis staan natuurlijk. Maar dan is het wel leuk om een mooie foto aan de muur te hebben. Dus vandaar dat we eerst het bos in zijn geweest. En nu nog even wat foto's hier los in de bak hebben gemaakt. Hoe doet het hindert? Goed. Ja? Ja, hartstikke best. Is dit in werk? Nee, het is hobby. Ja, puur hobby. Ja? Ja, ik ben huismem van 4 hele mooie bandjes. En ja, dit is mijn ontspanning. En dan echt specifiek hinders fotograferen? Van alles. Oké. Ik krijg wat op het pad komt. En ja, nou is het even een hinder. Maar Ja. helaas, ja. Het is dien hinder. Ja, ik woon zelf in Drachten en ik heb haar hier op pension staan. Oké. Dus ja. En wat hast dan maar hinders? Ja, wat niet? Dat is bloed kruipen waar het niet gaan kan. Hè? Dus vanaf mijn 6e rij ik al. En dit is mijn tweede eigen paardje. Dus ja, super trots op. En wat dost er mij? De Ressumater. En ik rij hier veel in de bossen. Ik kan hier natuurlijk heel mooi rijden, hier in Beestenswaag. Dus ja, dat is een beetje... Ze heeft net een peesblessure gehad. Het is nu hersteld. En we zijn nu training aan het oppakken. Dus we gaan weer langzaam de goede kant op. En als het lukt, binnenkort een wedstrijdje starten. Nee. Gaat ze precies achter jullie draaien. Best vaak aan het fotograferen? Nou, op het moment eigenlijk net. Maar ja, druk maar de baan, hè? 4. Ja, 4 van. En mijn man die is chef-kok, dus die is ik altijd een heel soort van huis. Oh. Dus ja, als ik dan even een gaatje heb, dan ben ik even op pad. Ja. Ja. En nou even mij de vriendinnen of Ja, hoe is je mijn relatie? We hebben elkaar via internet gevonden. Is een oproepje en nou, ik kan reageren en ja. Dan maken ze een afspraak en dan kies het op pad. Nou. Ja, ik heb zelf ook altijd al in de hinder zitten, dus het is voor mij wel bekend terrein. Dus ja. Altijd leuk. Ja. Volgens mij heeft elk famke ik wel een pennymeisje in zich. dat bloed. Dus ondertussen even poetsen, even knuffelen en ja, gewoon gezellig praten even. Dus ja, weer een hele geslaagde fotoshoot. Ben je ook fulltime met het hinderdwaande of? Ze staat hier natuurlijk, hè. Hier wordt ze verder verzorgd. Hè. Haar voeding wordt gedaan en ze wordt elke dag binnen buiten gezet. Zelf doe ik wel de boksmesten en ik rij gemiddeld 4 keer in de week. Oké. Maar dit is net in werk? Nee. En wat was verder? Verder ben ik huismama van 3 jongens. Dus ja, en we hebben een afbouwbedrijf, dus ik help mijn man veel met de administratie. Dus dat doen we erbij. Ja. En vindt hij hinders ik zo leuk? Nou, hij vindt deze wel leuk, maar hij zegt altijd kost een bak geld.